sapi, westeer cocktails, frozen cocktails, de koru, mooi sweet slush-achtig. En we hebben 7 verschillende smaken kwaku. Westeer pina colada, strawberry, passion. Dit is nou amaretto mix. Dit is nou mango en dit is nou amaretto sour. Westeer de sebi, maar dit is nou 60 de sebi wangnode. Maar kom proeven, kom kotesi. Want de sweet allemaal de sweetie. U kan vinden unu na kwaku onder alle stand. Dit is nou de sebi smaak. Instagram na mysapi. Bedankt voor het kijken. Abonneer nu, zodat je makkelijk de taal van Suriname kan leren. En als je deze video interessant vond, check dan de volgende video. Want wat je daar gaat leren, wil je echt niet missen.